De Gea is sinds 2011 de vaste doelman bij Manchester United en inmiddels ook uitgegroeid tot basisspeler in de Spaanse nationale ploeg. De 27-jarige doelman wordt al enkele jaren gevolgd door Real Madrid, dat in 2015 dichtbij zijn komst was, maar transfer ketste af omdat het papierwerk te laat werd afgerond. De 26-voudige international staat nog altijd op de verlanglijst van de Madrilenen en zij hopen dat hij verleid kan worden tot een overgang naar de Spaanse hoofdstad nadat Manchester United in de achtste finales van de Champions League werd uitgeschakeld. In Engeland heb ik een grote genegenheid en respect ik hier niet zoveel krijg, vertelt De Gea in gesprek met Spaanse media. Maar elke keer als ik naar het nationale team kom, voel ik innerlijke sympathie en dat is het belangrijkste.